koffie. Hoe dan ik espresso? Lees ik alles en koffie? Oh nee, dan is koffie. Samen met de kater toch maar in de kroeg kon staan. Maar een stuk mislopen weer, pootje nog eens draai. We zijn alweer begonnen, kotje weet ook maar eens mij. Je schildert aan ons kunstwerk, want het is toch niet af? Oh, hoe komt het dat het niet af is? Ja, we hadden niet genoeg tijd. Oh, moeten we even helpen? Ja, we hebben een echte kunstenaar nodig. En is het nou gezegd? Ik kies allemaal plekjes. Ik wil goed. Oh, wat een sprintje moet trekken. Doe jij bent de kop, hè? Oh, dat jeuk zo, hè? Jeetje!
Yes, yes, de spier, geweld, yes, yes, nee toch, kijk toch, wat een poppenkast. Spider-Man, oh, oh. Ich schließe meine Augen, lösche jedes Tabu. Küsse auf der Haut, so wie ein Liebestattoo. Oh. Wer sehr gestreckt.